En alweer 6 punten erbij. Heerenveen wint in de Gelderdoom van Vitesse. En trainer Kees van Wonderen zit weer stevig in het zadel. En Cambuur pakt mij Henk de Jong alweer de derde oefening op Riegen. En vindt aansluiting bij de top 5. Mijn naam is Arjen de Boer. En dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Het Cambuur domineert in deze wedstrijd in ADO Den Haag. Op die lijn hebben we die bal goed waarom hij met Marco van Ginkel. Die hield nog vast in door de Udal en scoort Vitesse al. Ai, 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 ai. Het uitvak viert feest. Hij leidt erin. Het is 1-0 voor Cambuur. 24 minuten lang helemaal neer met Heerenveen Shell bij de eerste pils. Een echte spitsspeler van Amersfoort. Oh, Den Haag had heel dan neer te vertellen. Want Robert Zouldriekis, hij zet Cambuur op 2-0. Dit is een vervelende botsing. En dan gaat ADO verder met Simon. Dat kan het ons. Ja, dit is een rode kaart denk ik. Hè? En dat is direct reed van Ginkel. Aardig pas. Oh, deze wordt die vasthouden. Dit is een penalty. Ja. Hadden we nooit een penalty naam van Heerenveen. Wordt het 2 hier. Anas Tahiri, ja, goed in de rechterhoeken. Heel rond naar de linkerhoeken. En Tahiri scoort het belangrijke 2 hier. Altijd die verrekte Henkie Veerman. En Cambuur stiert nou echt onder zwieren druk. Ook niets komt er dan uit. Nicolaescu, helpt u. Nee, die scoort je. Ion Nicolaescu. Ja, en ze zitten er alweer klaar voor. Geen Leone Stendler, maar wel Andor Faber, Roelof de Vries en Sander de Vries, verslagjouwer bij de Ljouwert de Krant. Mooi dus de best, Sander. Speciale gast? Speciale gast. Ja, we zeggen het net vaak, maar speciale gast. Bij de Beatles. Mooi of Chin, Leone Stendler? Want ik zie het iedere keer al horen. Xen. Ja. Nou ja, maar ik denk van de Studio Sport, het Leone Stendler. Ja. En wij hebben die. Ja, verschil moeten zijn, jongens. Hey, hier voor mij op tafel lezen de dossiers van Ferry de Haan, algemeen directeur bij SC Heerenveen. Want ja, Ferry de Haan is niet te benijden. Maar ik neem aan, Sander, dat het dossier ontslag trainer nog wel van tafel kan. Ja, voorlopig in ieder geval wel. Ja. Ja, toch? Nou goed, dan lees ik hem bij deze. Hem fort? Lees ik hem nou Oh, voor. dat wordt een korte uitzending dan. Nou, nee, ja, maar goed, Dovi is toch altijd groot voorvechter voor het ontslag van Kees van Wonderen. Nee hoor. Nee, ja. Ja, nee, zeker niet. Nee, alleen ik heb wel geschreven, en dat vind ik ook nog steeds, dat Kees van Wonderen wel verantwoordelijk is voor 2 depressief makende sportieve reeksen. Eerst naar de winterstop bij SC Heerenveen, waar hij Heerenveen in januari tot en met april alleen van Groningen en Cambuur heeft gewonnen. En dit seizoen trok die lijn zich aanvankelijk voort met 6, 7 nederlagen op rij. Dus is het heel logisch dat een trainer onder druk komt te staan bij elke club. En ook bij SC Heerenveen. En ook als je Kees van Wonderen heet. Ja, hier tot Dijloin, dan hier hij al ontslag krijgen. Nee hoor. Nee, in principe niet. Ik bedoel, dat is een keuze die zij moeten maken. Maar ik wil wel zeggen, er zijn wel trainers voor minder ontslagen bij SC Heerenveen. En ja, vanuit die realistische blik volg ik de club. Ferry de Haan die heeft vastgehouden aan Kees van Wonderen. Nou ja, dat heeft hij ongetwijfeld ook gedaan omdat hij hem zelf heeft aangesteld. Ook omdat zij elkaar al heel lang kennen. Ook omdat Ferry de Haan inhoudelijk zijn vraagtekens had bij: gaat het beter op het moment als ik een ander voor de groep zet? Nou ja, en tot nu toe pakt dat inderdaad goed uit. Want ik zie ook een opwaartse lijn in het voetbal. Oké, nou we praten Azen verder. Sorry Roelof dat ik je onderbrek. Want we praten Azen terug over de knappe oefening van Heerenveen in het Gelderdoom. Maar Roelof, Jim, Have, Do en Sander. Ik nog een optreden van misschien wel de artiest van dit moment, Marco Schuitenmaker. Ja, die wel mooi, want ik zie het op de perstribune naast Sander zit er een heel mooi zo'n papier. Kijk, Roelof de Vries, om Friesland wordt er al plakt. En voel je altijd vereerd, kom je daar in het stadion. En dan zit je in het grote Gelderdoom. Dat zit dan voor 1/3 vol, niet echt sfeervol. In de rust zei ik van, ik ga toch even naar de perskamertje, Sander. Een broodje meenemen voor me, zei hij. Dat dan weer wel. Neem ik een broodje voor hem mee. Ja. En ik kom met het broodje in de hand weer de perstribune op. En ik zie daar de man. Marco Schuitenmaker. Marco Schuitenmaker. Engelenbewaarder. Ja. Heel klein mannetje is het, hè? Op een middenstip. Dus ik zei zo, ze hebben gewoon Marco Schuitenmaker voor Vitesse Heerenveen geregeld. Maar daarna zong hij Meisjes met rode haren. En 3 liedjes van André Hazes of zo. Ik kijk zo naar, is dit wel Marco Schuitenmaker? En op een gegeven moment komt hij zo de tribune op en rent hij zo een beetje omheen. En we zitten dit is gewoon een hele slechte rip-off van Marco Schuitenmaker. Ja, maar waar wie het nou wel een beetje. Ja, geen idee. Geen idee. Een heel lief mansje. Ze hadden al hetzelfde kapsel, had ik het idee. Elke week een keer naar de kapper, denk ik. Ja. Dus dat was een teleurstelling. Oké, nou ja, ik hier hoop op een heel spannend verhaal. Maar ja, het valt toch een beetje neer. Maar goed, laten we dan eens nog wat leuks maken. Het mooie is dat ik dit verhaal van de morgen al verteld. Dus zo, ja, dat mag even vertellen, dit verhaal. Toen dacht ik af van, wow, heel spannend is het ook weer niet. Ik ga er wel wat bij maken. Zo, want, vertel. Ja, je hebben de Kolenpot Derby. Ja, juist te winnen. Real Betis Sevilla, in Sevilla, El Gran Derby. Je had de Super Classico. Maar je had de slag om Stendam.
De slag om Stendam? Ja, ik heb al sneu de slag om Stendam won. Ah, Ja. en dat is? Welke slag is dat? Dat is 3-1 VCR. En daartussen erin zijn eerst en Oentjerk leidt Stendam. Dus dit wie de slag om Stendam. En? Trein won. Kijk, Ja. scoort Dus, ik nog? Ja, ik nog. En Ja. de vriendinnen onder de kant, Sjen? Nee, die wie er net. Die wie er maar net. wel Grutsk, wie ze natuurlijk. Goed zo. Ik heb van de moor trouwens, ik heb ook nog wat beleefd. Want ik heb van de moor mijn Dat is toch dochter... nog wat beleefd. Ja, dank je. Mijn dochter die gaat op squalreisje. Heb ik van de morgen op de bus zetten naar Parijs. En wie al heel betiert, kwartier verzonnen moesten we er wezen. Educatief tripje. Zeer educatief. Ja, dat mag hè. VVO, dat is educatief. Ja. En, maar wij waren mooi op tiert. Maar de bus die wil vertraging, want er wie één docent wie te let. Weet je waar? De verzuimcoördinator. Nou goed, jongens, we gaan toch naar de stellingen. Sander, Heerenveen eindigt dit seizoen beter. gewoon bij de top 8. Nee. Nee. Andor, Henk de Jong is een tovenaar. Nou, maar ik moet kiezen zeker. Je mag kiezen. Ja, dan doch ik toch nog eerst nee. Nee. Roelof, Nicolaescu met in de spits bij Heerenveen. Ja. Ja. Dan gaan we naar Sander. Osama Saroui wordt in de winter verkocht. Nee. Roelof, ik ben blij dat Kees van Wonderen nog trainer is bij Heerenveen. Ja. En Andor, Cambuur eindigt dit seizoen gewoon bij de top 5. Ja. Ja, want Cambuur woont natuurlijk Oude met 18 van top Os. Dan ben de verwachtings, ja, die ben heeg, toch? En de uitwedstrijd in ADO, wie we dat onbelangrijk een echte test om te zien hoe het Cambuur ervoor staat. Nou, vertel het maar. Hoe staat Cambuur ervoor? Nou, ik ben wel onder de indruk van de controle die Cambuur in Den Haag hier. Eigenlijk oont de strafskop in de 84ste minuut. Het Cambuur de wedstrijd domineert. ADO was eigenlijk alleen nog maar gevaarlijk uit standaard situaties. Gewoon die bal maar in de sectie smieten op Veerman, op Van der Zanden, op die centrale verdedigers, Waam en Werker. Heel opportunistisch. Cambuur voetballen er echt heel goed onderuit. Ik vond Van Kaam heel belangrijk. Prachtige actie bij de 1-0. Echt een hele mooie assist. Het voetbal zeg ik gewoon weg hoe het uit. En ja, dat begint toch heel iets meer op een patroon te lieken. Want het voetbal, dat wordt de oranje weekend hield hij beter en beter. En dat is wel iets wat waar Cambuur vertrouwen uit heel ken. Ik naar de komende weken en ik naar Snijnta. Want dan is natuurlijk weer een mooie test in Roda. Dan noem het waar. De thuiswedstrijd. Vind je hem ook dat Cambuur beter begint te voetballen? Ja, absoluut. Ik heb ze vorige week gezien in die uitwedstrijd tegen Topos. Die 1-8 overwinning, recordzege op vreemde bodem. Ja, en Henk is nu denk ik een wedstrijd of 5 onderweg met Cambuur. Nou, die eerste 2 wedstrijden, NAC Breda en MVV, dat vond ik ja, echt van, Sjors Ulte-achtige wedstrijden met heel veel kansen voor en eigenlijk nog meer tegen. En sindsdien zie je wel dat ze minder weggeven tegen MVV voor de beker. 20 goede minuten voor rust volstonden voor een 4-1 overwinning. Ze winnen van Grains, 18 winnen bij Topos, Ut winnen bij ADO. Groningen was wel een slechte wedstrijd, vond ik. Je zou ook kunnen zeggen, ik wil niet flauw zijn, maar het zit ook niet tegen. Ja, ik bedoel, tegen Topos hadden ze het echt even lastig. En toen pakte die gozer een rode kaart en toen ging het opeens lopen. Maar oké, ze dwingen het dan nou ook zelf af doordat ze maar bleven gaan. En niet genoegen namen met een 1-4 tussenstand. Dus, ze zijn nou opklommen van plak Olven naar plak 6. Ik vreeg me niet een keer af, Roelof. Hoe zou het nou met Sjors tegen in? Ja, nou ja, we moeten sowieso een keer nodig in de podcast, neem ik hoor. Ik zou zeggen, kom je verhaal doen. Ik vind het lastig. Want ik vind Wat is lastig? Nou ja, ik vind het sowieso lastig om dan te zeggen van... Zo is gewoon nou wel een tendens. Dus alle complimenten van Henk de Jong wat dat betreft. Maar de vraag is natuurlijk altijd wel een beetje van... Ja, in hoeverre wie dit onder Sjors Ulte net slagen. Ja, dat is een beetje koer de kont kijken. Ja, want dat weet je net. Nee, ja, Do hartstikke... Ja, maar goed. Henk had de ploeg nou echt weer onder het voetbal in kregen. En jouw weekend stelde ik je de vraag van... Jongens, is het realistisch om te denken dat Henk de Jong... met hetzelfde materiaal en dezelfde technische staf... vol resultaten hel kennen. En Dooshuizers, Geert zei het ook, die zei nee jongens, dat is net realistisch om dat te verwachten. Maar Henk liet het nou wel zien. Ja, maar dat even een langere periode graag dan. Hè? Ik bedoel, ja. Maar dit is toch een langere periode? Ik bedoel, wees op 2 op Grains. Ja, maar goed, 4 wedstrijden op een heel seizoen is natuurlijk net een hele hoop. Maar het is wel, het is een reeks. Hè. Trainers praten altijd die wel een reeksstijl zetten. Nou, dat is dit. Het is het begin van een reeks die het misschien wel heel lang wordt. Maar ik denk als je naar het spul joggen, waar Henk de Jong bij begonnen is de verdienende organisatie. En het voorkomen van al die zindoelpunten. Want dat wie natuurlijk het grote probleem. En dat is echt wat Ulte uiteindelijk de kopkosten had. Nou ja, dat... Ulte kregen dat net van elkaar. Nee, dat klopt. Ik zag eigenlijk altijd bij alle ploegen waar Henk de Jong komt... dat hij in de beginfase het hartstikke goed doet. En dat is gewoon de kwaliteit van Henk. Die krijgt het echt voor elkaar. Net alleen nog maar was het ook... Maar alleen nog de beginfase? Of...
Nou ja, op een langere termijn. Hij is natuurlijk 2 keer gedegradeerd met Cambuur. En had het op het laatste... 2 keer erbij betrokken geweest. Ja, dat zeker. Nou ja, ja, klopt. Ja, toen was hij weg voordat het doek viel. Alleen ja, we kunnen niet ontkennen, en dat is natuurlijk ook mooi voor Cambuur, dat er ontstaat wel iets. Er is wel een vonk die overslaat. Er is wel iets wat er gebeurt binnen die selectie. Hij heeft natuurlijk ook een paar ingrepen gedaan. Bijvoorbeeld het wegsturen van Sylvester van der Water. Nou ja, dat is toch een verhaal dat een beetje in nevelen is omgeven. Alleen, Wist je er meer van of niet? Nou ja, wat ik heb gehoord is dat Sylvester van der Water, die was boos na zijn wissel bij MVV. Die heeft toen iets gezegd in de strekking van als we zo voetballen, dan hadden we net zo goed met Chorzolté door kunnen gaan. Wat feitelijk ook zo was, want het was, zoals ik net ook zei, een Chorzolté-wedstrijd. Henk de Jong die accepteerde dat niet. Er is toen vervolgens een klein schermutselingetje geweest in de kleedkamer. En vervolgens Tussen Van der Water en Henk de Jong? Ja. Nou ja, volgens mij is hij niet in de neus gebeten, maar dat hadden jullie al, dat gerucht ontzenuwd. Maar ja, en zodoende wil hij niet meer met Van der Water werken. En ja, het pakte heel aardig uit met Milan Smit nu op die linksbuiten, want die vind ik goed voetballen. Ja. En Uldrikis, ja, die speelt ook als herboren, dus in die zin winnende trainer heeft gelijk. Ja, dat is natuurlijk altijd de crux. Hè. En de vraag natuurlijk die hier boppen hing, van wat doet Henk Oors? Wat hij in ieder geval dien had, is de discipline onlutsen. Want je vernamen hier en daar in die eerste weken onder Henk dat de touwtjes in die laatste weken onder Ulte waren te bot loslitten. Spelers konden de kansen ervan aanrennen. Van Kaam, die het op het middenveld zijn niveau net hellen, die het Simon Fies te vaak rennen liet. Van de Water, die het wegeren om mij te rennen. Ja, dat ben ding die het nou verhoren binnen. Daarvan het Henk de Jong zijn. Ja, dat maat oors willen wij resultaten hellen. Ja, en nou zul je iedereen bij mij sprinten en achter de man onrennen. Ja, je soenis is het bin basisding. Die kun je elke wedstrijd op een mat lezen. Maar blijkbaar Cambuur dat onder Ulte die laatste wedstrijd net. Nou ja, en als je dan 1 keer winnen, dan moet je natuurlijk dat mentaal aspect ik net vierde. Want als je een ploeg had die het 4 of 4 wedstrijden op elkaar achter elkaar verlen had, nou ja, dat hebben we bij Heerenveen zien. Dan is het een ploeg zonder zelfvertrouwen, dat geen risico in het spul te lezen, de schouders gaan naar onder. Maar ja, winnen je 3 of 4 wedstrijden op Mariegen, dan sta je er heel los. En inderdaad, ja, dan haal je dat gelok eens een keer mij zitten, dan dwing je eens een keer wat aan. Maar Henk is geen tovenaar. Henk is nog geen tovenaar. Nee. Hij is nog geen tovenaar. Nee, nou ja, maar stel Oerenjel hier promoveert Cambuur naar de Eredivisie. Dan is het wel een tovenaar. Nou ja, dan zou niet het een tovenaar niet meer kennen. Ja, echt? Ja, maar het is natuurlijk hartstikke knap wat hij doet. Ik bedoel, ja, alle lof en complimenten. Je ziet ook gewoon dat het verdedigend, dat het ook beter staat. Alleen, ik vind wel bijvoorbeeld met zo'n verhaal als Sylvester van der Water, en jij was volgens mij bij dat persmoment en mijn collega Marissa de Jong ook. Ja, als er dan het verhaal komt van ja, er is niks aan de hand en er is alleen een voetbalinhoudelijke reden. Ja, daarvoor zet je, vind ik, niet een recordaankoop, verwijder je niet uit de selectie. Er is... Ja, maar dat gaat om yield, toch? Ja, maar ze willen graag nog verkepen, ze willen yield onder de moer horen. Ja, maar dan vind ik ook dat je als directie van Cambuur dan ook moet zeggen van ja, Henk, alles leuk en aardig, maar we hebben 7 ton voor die gozer betaald. Zorg maar dat je hem aan de praat krijgt dan, want nu verdampt het ook heel snel, toch? Zo kun je het ook omdraaien. Dus maar het is hartstikke knap wat hij doet. En ja, we kunnen niet ontkennen dat er geen schokeffect is. Nee, het team straalt in elk geval vertrouwen uit, plezier, willen. Ook iets onverzettelijks trouwens in de wedstrijd in ADO. Maar laten we even jaren naar Henk de Jong, naar Ouderin van de wedstrijd in ADO. De jongens hoe die trainen en dan ga ik het ook al jaar van 1 tot 24. Dat is een lust voor het oog. We zeiden bij die veromkeer als trainer, Henk de Jong is geen tovenaar. Die kind het soortje, mijn respect natuurlijk, net samen omdraaien. Maar ik begin je toch steeds meer in te leeuwen, Henk. Als het wat je ontsteert in een P-wedstrijd in Tiert, hoe je hem dan ook voorsteen, hoe oorzaak de voetballen wordt. Beseft dat wel eens? Jawel, maar daar zeg ik niks over. Ik doe gewoon mijn werk en dat ken ik dwaan bij een club. Waar ik de steun heb van iedereen. Dus dan, en ik weet hoe de meesten het voetbal leuk vinden en daar maak ik dan verzwargen. Maar ik hoef net bang te zijn nog een keer verliezen dat ze raasje mee door of zo. Ja, en dan kunnen we dit waan. Dan kan ik vrij uitwerken en de jongens overtuigen van wat we kennen en hoe goed we het binnen. En hoe we spelen willen. En dat ze dan ik voor de toekomst van hun, dat zij er zo zin in kennen, is voor u ik goed. Maar ik dat we heug opkomen. Dus we zijn ook mooi erbij. Ja, de komende wedstrijden, Andor, dan wordt pas echt duidelijk dat Cambuur hem echt bietenkind bij de boppers te ploegen. Hè? Want dan moet je in Roda, VVV Venlo, Eindhoven, de Graafschap. Ja, de nooit je bovenaan. Dat is vrij opportunistisch. Maar je hebt er geloof in, hè? Hey. Ja. Was je dat nog niet opgevallen? Afgelopen jaar? Ik bedoel, er zijn heel wat stoelpoten afgezaagd. Nou. Waar Chorzolté op zat. Ja, precies. Ja, misschien hier het ook wel een reden. Hoezo?
Nou ja, het wie toch ik net een motorchen, het hele spul. Ik bedoel, als je de tactiek van George Zulte, daar hoor je net 4 keer in de week van te trainen. Dat wie gewoon een lange bal naar voren en God zegene de greep. Nou show je dus echt, dat er volle meer lijn in het spel lange bal, zit. dat zou natuurlijk al een PG. Dat is gewoon echt onzin gewoon. Als die wedstrijd, maar waarom? George Zulte, dat team die spelen hanteren haast nooit een lange bal. Ja, op het laatste keer als het in de laatste 10 minuten te gaan. Maar waarom dan die Henk vraag? de Jong deed dat bij tegen FC Groningen, was het toch ook zijn wedstrijd. Het was ook gewoon lange ballen en hopen dat hij goed viel. Toen stond Henk de Jong voor de groep. Ja, maar dat wie ik een hele minne wedstrijd. Maar vierde, die laatste wedstrijd, dat begon ik. Ik vind dan top os is echt geen graadmeter. Maar bijvoorbeeld Tjen uit Den Haag, maar ook de bekerwedstrijd Tjen MVV. Er zit volle meer lijn in het spel. De spelers achterin, Leon Bergsma, hij kiest toch voor een vast koppeltje at het kin. Want nou moest Smant, omdat Tol er net bij wie net fit genoeg. Maar hij kiest gewoon, ja, die het uitstekend, maar hij kiest gewoon voor een vaste as. Dat ben het wel eens. En dat ging nou over Jos. Ja, maar waarom naar die vraag? Cambuur bovenaan, naar die riegen. Het zit natuurlijk wel heel dicht bij elkaar. Want dat je zegt dat Willem II nog bovenaan staat. Nou ja, dat is ook geen wonderploeg. Die had hier in Ljouw het verlen. Jos al notabene. Ja. Alle hulde voor Jos. Alle toptrainer. Jos. Het zit heel dicht bij elkaar. We hier natuurlijk al even verwachten dat er in een club boppen uit stekken zoer. Dat wie FC Greens. Nou, die presteren ook griezelig min. Dus eigenlijk leidt die strijd om die 2 plakken boppien. Volgens mij Iepen. Het zit dicht bij elkaar. Dus het kan samen wezen inderdaad dat je naar 4 wedstrijden boppen onstenen. Maar het zit heel dicht bij elkaar. Dus dat komen dus nou in elk geval een heel belangrijke wedstrijd in Rode JC. Een man die er dan net bij is de opgebloeide met haarband spelende Roberts Odrikes. Ja, hoe moeten we dat nou oplossen? Dan met wie bekoorst dat denk ik in, hè? Denk ik wel, toch? En dan Milan Smit in de punt. Milan Smit in de spits. Je zoen echt nog wel scoren kennen met Breij en dan Van Mullum erbij op het middenveld. Maar ik denk dat Henk de Jong gewoon vasthoudt. Hilari? Dus helemaal een beetje vlakke speler, hè? 1 mooie goal gemaakt tegen Willem II, volgens mij. Maar voor de rest heb ik weinig van hem gezien. Nee, hij... Nou ja, we het wel jaren zijn. Hij is echt heel doelgericht. Alleen nog... in die fase voordat hij echt aan Scott komt, daar moet hij nog flink verbeteren. En ja, je moet ik net onderschatten. Het is een jonge jongen, spreekt amper Engels, heel nog in Nederlands, komt in een vreemd land. Cambuur is net een club dat een heel soort yield is om dat soort spelers goed te begeleiden. Dus ze moeten al jezelf ook een beetje hun paard vinden. Maar hier en daar wat help van de Cambuur meewerkers. Zien begeleiden wie de plaatselijke pizzabakker. Ja, bij dat interview wel. Maar hij werd vanuit de club wel wat begelaat natuurlijk. Maar ja, dat zijn jongen met je wat meer tiert kunnen. Ja, nog meer mooi Cambuur-nijs trouwens. Want we kunnen exclusief bij de Sportcast deze Cambuur Kriestrui winnen. Wist je dat deze dus nog net de keep is? Nog net in de cape. Nee, maar al vol te winnen. Maar al vol te winnen in de Sportcast. Ja. Waar is je pas in de winkel? Nodig al in de Sportcast. Nou goed, het is een Kriestrui. Ik zou zeggen, hij gaat naar Roelof. Roelof gaat snijden naar Cambuur Roda. Nou, het is koudboeten. Ik denk dat zo is maar... Emmetje? Het is een emmetje. Nou ben ik wel 50 kilo afgeland, maar dat gaan we... Ja? Nou, dan ben ik... Ja, kameraden van mij, die hoef ik net antwoorden in te vullen. Het is een emmetje. Maar goed, Jet is een echte Kriest-vraag. Het is een Kriestrui. Jet een Kriest-vraag bij. Nou, de vraag is dan, hoeveel doelpunten maken Kerst Hofman van Cambuur? Ja, mail dat. Antwoord naar sport@omroepfriesland.nl. Maar zet er dan wel even die adres bij. Want dan hoeven we dat net alweer bij elkaar te zieken. En nogmaals, het is een M. En dan kunnen we dus na je week in de Sportcast de foto's laten van degene die te won had in het Cambuurstadion in de Kriestrui. Nou, is dat net mooi? Wat mooi. Hartstikke ik was toen bij Henkie Knibbel. Henkie Knibbel. Daar hier heb ik een foto van. Ja, Henkie Knibbel. Dat is weer mooi. Nou, leuk, Kerst Hofman. Kerst Hofman. Nou, ik voor een beetje niet snappen. Oh, dat snap je dan wel? Ja? We beginnen Heerenveen. Hele wichtige overwinning van Heerenveen in Vitesse. Het kostte Philip de Cocu de kop. Behoorlijk wat tumult onder de supporters daar in Arnhem. Kon je uit het stadion bij komen? Roelof wel. Ja, ik weet wat jij kleed dan naar Sander, dus die ging naar de perskamer. Ik ging toen naar de interviews en toen moesten we even wachten bij de uitgang. Op een gegeven moment zei ik van, nou, als je het stadion echt wel uit wilt, kun je naar de tweede verdieping, de hoek van het stadion, en koer je eruit. Op een gegeven moment naar 4 bruten, die toch eventjes Real Tourist spelen, even Shenderen. Toen ging ik dus naar boven, naar die hoek van het stadion in Groen. Daarna werd vervolgens langs de haatingang en toen weer al die 100 Vitesse tokkies die er stien, weet ik al wel voor. Dus het stelde ik daar heel vol voor. Die naaie eigenaar is die er ik bij, die Coley Perry of zei die Amerikaan. Ja, ik kreeg een beetje deze vuur. Ik had het 4 of 6 jaar een keer mooi maken dat Vitesse haast onder ons stien. En toen stien ik van die gasten van het stadion moest een week wachten. Ja, maar ja, 4 weken geleden stien die net dezelfde gasten, maar ook supporters van Heerenveen die van het Abelense stadion. Toch ja, dat is echt een beetje de voetballerij, roerige tijden. Maar vind je het mooi dat Kees van Wonderen nog altijd zit? Ja, nou ja, zo.
Want Sander schetste net, kreeg wel een heel realistisch beeld natuurlijk. Er zijn trainers bij Heerenveen en van minder die daar moet kregen. ik dus kijk op reageren, dus we interpreteren. Dat is zo. En alleen ik vind het verschil daarin dat bij die trainers, bij een Streppel of een Olderiekrink, en ze kunnen dan wel een listje met naam opnemen. Johnny dat Jansen, hè? qua iets mindere mate dan, maar dat qua sportieve resultaten ik net goed gong en misschien nog wel minder dan die reeks die Sander Gek neemt. Alleen dat er wel hele specifieke voorbeelden te nemen waren van dingen waar de trainer net goed gongen. En dat mis ik nou. Dus Maar neem eens ik wat weet wel op. wat voorbeelden te nemen. Ja, jeetje, maar ik nou de hele waslijst weer opnemen. Van Nee, net een hele Streppel en waslijst, maar neem eens Olderiekrink, een specifiek kenmerk van wat er net klopte bij Jan Olderiekerink. Ja, ja, daar komt ze zelf maar op de Streppel. ja, nou ja, dat is natuurlijk Ja. een Tieselien, maar Jan Olderiekerink was op een gegeven moment een grote twijfelaar. ja. Die had ook wel zijn laatste wedstrijd tegen FC Emmen. Toen wilden ze bijvoorbeeld met z'n allen druk zetten en 10 minuten voor aftrap. Toen zei Jan Olderiekerink opeens van, nee, we doen het dan helemaal anders. We gaan helemaal met uit. z'n allen Ja. terug. En dat was wel een illustratief moment voor die laatste maanden van Jan Olderiekerink bij SC Heerenveen. Ik vind ook dat Kees van Wonderen vorig jaar na de winterstop sloeg hij ook wel aan het twijfelen. Hij is echt aan het wisselen gegaan. Kon hij die formatie maar niet vinden. Ja, en ik heb aan het einde van vorig seizoen heb ik ook een verhaal geschreven over de gebrekkige samenwerking tussen de staf onderling. Met aan de ene kant Peter Rekers en Ole Tobias en aan de andere kant Kees van Wonderen, Paul Simonis. En de begeleidende staf die daar helemaal onder hing. Maar ook met het ontbreken van de echte klik tussen die spelers en die staf. Nou ja, de afgelopen maanden zijn er wel wat verhalen ook over naar buiten gebracht. Tibor Halilovic had bij ons in de krant een zeer open interview waarin ik echt wel vond dat hij een paar rake punten had als het ging ook over de omgang. Dat hij niet meer hoorde voor de eerste training, dat hij geen uitnodiging kreeg. Dat er werd gezegd van spelers die kregen maar invalbeurten van 5 minuten en daarin moesten ze bij wijze van spreken dan laten zien. En nou is er eigenlijk weer iets onderhoorn, Roelof, maar Enes Tahiri. Ja, maar Ja, maar vind ik wel een ander verhaal trouwens hoor. Ja, maar of wie zal het Nee, klinken? van Tahiri. Maar Nou ja, daar die verschillen wij denk ik dan een beetje verminderen. Ik vind dat toch net genoeg om dan een trainer op zit te zetten. Ik denk dat de kwaliteiten van Kees van Wonderen als trainer groter binnen dan, ik neem maar even minpuntjes die er dan wel te nemen binnen. Maar als Dat je er geen ook- chemie dat met wel- je spelers Ja, haalt. maar dan kom ik weer bij containerbegrip. Dan denk ik, ja, weet je... Ja, maar dit zijn toch wel een paar concrete voorbeelden. Kijk, Tibor Halilovic die had het verhaal onder record verteld. Maar ik heb vorig jaar voor dat verhaal heb ik 15 mensen gesproken die hierbij betrokken waren. Dus dan kun je niet zeggen dat het uit één ontevreden wisselspeler of één... Het ontbreekt hem echt een beetje on empathisch vermogen misschien. Nou ja, Kees van dat is Wonderen. wel wat ik... Kijk, Kees van Wonderen, dat hebben we ook al vaker besproken. En dat is niet veroordelend, want dat is nou eenmaal hoe die man is. Hij haalde zelf als speler de top door continu elke dag zichzelf met een procentpuntje te willen verbeteren. Dus elke dag, hij heeft het ook gezegd, als ik hier de drempel overstap, moet ik bij mezelf te raden gaan, op welk gebied kan ik me vandaag verbeteren. En dat heeft voor Kees van Wonderen als speler heel goed gewerkt. Maar bij SC Heerenveen, in de staf in ieder geval, is het dan wat te veel van hetzelfde geweest. Of mensen die juist niet met hem mee wilden gaan en dat er daardoor een blok aan het been zeg maar werd. Als je nu heel simpel... Kijk bij Feyenoord. Arne Slot, nou, die kennen we ook allemaal. Sipke Hulshoff kennen we ook allemaal. We hebben ook... bij Feyenoord had je dan ook John de Wolf en Marino Pusic die nu weg is gegaan. Arne Slot is ook niet echt een speler die heel dichtbij... of een trainer die heel dicht bij zijn spelers staat. Sipke Hulshoff is het volgens mij ook niet echt. Sipke is echt van het tactische. Maar zo'n Pusic en John de Wolf, die hebben dat weer wel. Dus dan heb je een veelzijdig kleurenpalet in jouw technische staf... waarmee je dan te werk kunt gaan. Nou, daar ontbrak het vorig jaar ook aan bij SC Heerenveen. En is dat dan nou oplost? Want hij had natuurlijk assistent-trainers erbij kregen. 1, hè? Ja, die van Feyenoord. Ja, nou ja, daar weet ik niet genoeg of dat op dit moment of dat daarmee helemaal uit de wereld is. Maar ja, dat het vorig seizoen echt heel wankel was. En in het begin van dit seizoen ook. Kijk, als er het verloren van Heracles was sowieso einde verhaal geweest. Hè? Dus dat geeft wel aan hoe broos het is. Ja. Maar goed, hij zit nou wel echt... Feit natuurlijk, hè, maar... Nou, Nou, dat hij dan die kregen hier, nou, dat weet ik wel eigenlijk. echt wel. Ja, dat denk ik ook. Maar dat Ja. is dus net dat ze de play-offs hebben. Top 8, dat zit er net in. Nou, kijk, het gaat nu beter. Ik bedoel, het voetbal is ook beter. Ik zie ook meer vastigheden. Je ziet ook wat vertrouwen kan doen. Ze winnen zelfs zonder Saroui en Wademark. Ja, nou, maar die Vitesse. eerste 20 minuten was eigenlijk gewoon slecht. Ja, Toch? de eerste half uur vond ik echt heel... Maar en misschien wel niet van de minste tweede van, helft was prima en ze winnen uiteindelijk dik verdiend. Ik bedoel, Ja, dat wel. laten we dat ook benoemen. Alleen ze hebben nu gewonnen van Heracles. Nou, op dit moment wint iedereen van Heracles.
Ze hebben gewonnen voor de beker tegen VVV Venlo. Nou, dik verdiend kun je gewoon afdoen als professionele zege. En tegen Ajax hebben we gewoon een prima wedstrijd gespeeld. Had je eigenlijk meer verdiend. Ja, de komende wedstrijden tegen Fortuna, Almere, daarna heb je PSV tussendoor en dan Volendam. Ja, dan gaan we zien waar ze staan. Alleen, ik vind het nog te vroeg om te zeggen van die play-offs, dat gaat Heerenveen wel halen. Want laten we ook niet vergeten dat ze dus wel ook heel veel wedstrijden hebben verloren. Ze lopen nu volgens mij maar 1 punt voor ten opzichte van het aantal wedstrijden dat is gespeeld, toch? Ja. Nou, even wat door. Hier zouden we eigenlijk wel meid wel matten in Ajax? Dat weet ik veel. Oh, dat weet je niet. Ja, dus zit je rond tafel. Ajax? Ja, het is in Ajax. Ja, die vraag gaan we Kees van Wonderen en ik wel steld. Van, ja, want hij is natuurlijk die wedstrijd daarvoor in Heracles uitval maar een hamstringblessure. En toen zei hij wel van, nou ja, waarschijnlijk is hij er correct op 10 bij, maar die hamstringblessure. Want je kan hem dan vielen en als je dan trok een keer een score in krijgen of helemaal scoren. En dan ben je langer kwijt. Dus waarschijnlijk is hij er op 10 bij. En toen had hij zijn Ajax spelen, maar daarna kreeg hij toch wel les van. Dus toen stelden we, volgens mij stelde jij de vraag, weet ik niet meer. Maar ik van, nou ja, wie die dan... misschien dan toch maar net... Ja, maar is dat dus een vraag? Hij is het volle risiconaam. Ik kon die net echt antwoord op Jan in de zin van ja. Ja, maar daar had hij ook wel, vond ik, gelijk in. Want de bal ligt dan ook wel bij de speler. Wat is het gevoel van de speler zelf? En als Saroui zegt van ja, ik kan spelen. De medische staf die heeft het ook onderzocht en die hebben ook gezegd hij kan spelen. Dan vind ik het wel logisch dat hij speelt. Ja. En stel dat hij dat doelpunt maken hier. Dan hierin zijn wat een geweldig besluit. En nou ja, prima dat hij mij die... de vraag is nou hoe lang hij er nou uit is. Hij zei net maar naar Noorwegen. Dus hij bloot hier. Ze spelen van de week nog wel een oefenwedstrijd. Dus misschien of hij daar misschien ook wel maar dat ticket net. Ja. Maar als hij dan weer beschikbaar is, ja, dan zeg ik nou ja, oké, prima. Maar als hij dan net beschikbaar is, dan zou je misschien van ja, shit, had hij dan wel mee moeten tegen Ajax. Ja. Nou ja, goed, hetzelfde. Hij gaat dus net mooi naar Noorwegen. Nicolaescu gaat wel mooi naar Moldavië, hè, voor een belangrijke wedstrijd in Albanië. Dus. Tsjechië. En daarna uit in Tsjechië. Volgens mij 12 wedstrijden. Ja. Maar al winnen gaat hij naar je TK. Dan gaat hij, ja. Maar goed, het is maar de vraag uit die meidwank in die wedstrijden. Ja. Maar viest hem eigenlijk de eerste spits, Roelof? Ja, ik vind het wel lastig. Ik ga nou wel het gevoel dat nou het moment waar Riep is om bij Fortuna Sittard, dat is de eerste volgende thuiswedstrijd, om daar dan te zeggen, nou, leven we nou eens muziekje, mitsfit, maar een Nicolaescu. Ik vrees me altijd dat je de dwang hebt. Ik denk het juist niet. Pelle heeft nu toch gescoord? Ja, ik denk ook niet dat hij het gaat doen. Maar ik denk wel... persoonlijk vies dat hij nou wel start te keer met Nicolaescu. Ik denk wel dat uiteindelijk Nicolaescu de betere spits is. Maar dan moet je dus wel saf vertrouwd wijzen dat je ervan uitgaat dat je geregeld in of rond de 16 meter gebied binnen maar Nicolaescu en dat zou ik Nicolaescu opstellen. Nou, ik sluit net uit dat ze dat wel berikken, tje Fortuna zit dat. Dus dan zoek ik het wel ontwaar. Nou, ik denk net dat hij het doet. Als je me vraagt van wat denk je dat hij dwang heeft, dan denk ik dat hij gewoon maar vraagt. Nee, want in principe, als je dat doet, dan is het einde verhaal Pelle. Want die komt net op het middenveld. Dan is het de reservebank van Pelle van Amersfoort. Dat denk ik wel, ja. Ja, want het middenveld, dat zit wel. Met Brouwers, met Haaien en met Olsen. Als hij Olsen op het middenveld laat staan, wel. Ja, want... vooropgesteld, ik begreep zijn uitleg wel. Hè, die hij vrijdag met het persmoment vertelde hij ook van ja, Simon Olsen kan ook op meerdere posities goed uit de voeten. Het is ook niet een echte linksbuiten. Hij kan goed combineren ook met de jongens daar om zich heen. Je zorgt voor een extra man op het middenveld. Maar ik zou wel zoiets hebben nu van het middenveld. Dat staat nu. Tom Haaien doet het goed op de 6. Simon Olsen, je ziet de laatste weken dat hij echt in zijn kracht komt en dat hij dan ook echt een meerwaarde is voor dit elftal. Je begint nou eigenlijk pas in te zien waarom Heerenveen €1 miljoen van maar hij staat nu eindelijk ook op zijn positie. Ja. Want en dan vies het spietig dat hij aan de linkersboeten zet. Ja, de vraag is wel, wie maakt er dan links? Nou ja, precies. Ja. Melle Jopie? Melle Jopie. Die komt nog, de kwats is ze. Ja, en wat dat betreft begrijp ik de uitleg van Kees van Wonderen ook alweer, hoor. Dat hij zegt van ja, Melle Joop, Witteveen en Chain Unley, die trouwens goed speelden tegen Vitesse, moet gezegd. Ja. Die missen nu nog de inhoud en om het 90 minuten vol te houden. En vandaar dat ik kies voor Simon Olsen op die plek. Maar ja, aan de andere kant, als iets goed functioneert, zoals het middenveld van SC Heerenveen nu staat. En we weten wat Riemen van der Velde altijd zegt. De slag, die win je 9 van de 10 keer op het middenveld. Dan zou ik dat wel zo laten staan eigenlijk. Ja. Nog even naar Nicolaescu, want die vierde natuurlijk zijn doelpunt mooi. En de tom in de moelen. En ik denk dat er een liedje Nicolaescu komt. Maar we kunnen even naar hemzelf jaren. I want to congratulate you with the victory, with the goal. And I guess I have to congratulate you with something more. Tell us. It's hat-trick today. Win, goal and baby. Yeah, we are waiting baby. So it will be nice. Next year I will become a father. When I came here for my first interview, it was like, give me the ball and I will score. But last month I didn't get the ball. And now you got the ball.
When I got the ball, I score. Nou, we hebben het Italiaans van Geert van Thun en we hebben het Engels van Roelof de Vries. Nou, je kent een beetje mooi, dat Moldavisch Engels, hè? Ja, Je got de bal jongen. en hij wil scoren. Ja, en dan krijgen we Anes Tahiri krijgen we Aas nog. Dat wordt helemaal een oorlevering van hallo. Hij zit wel vaak raak, die Nicolai. Hij zit vaak raak. Hij is wel een mooi mansje. Hè? Van Mooi het mansje. leidt, En dat weet ik en dat weet ik wel. Maar het leidt dus net om hem. Het leidt gewoon om het feit dat hij de bal net dat kreeg. zou hij dus eigenlijk. Ja, En eigenlijk zit er niet wel wat in natuurlijk. Hè. Ik bedoel, het is natuurlijk, Van Wonderen vergt wel volle meer van ze. Dat is natuurlijk, kijk, ik hoe hier, dat zorg ik wel. Hij vergt dus ik van Nicolescu dat hij volle meer maar zakken, maar verdedigt, maar maar hij is vooral gevaarlijk in de 16 meter. Maar speel je wat meer van de goal, Ja. heb je meer om Pelle van Amersfoort, want die kan wat makkelijker een bal vast horen. Dat komt eigenlijk op Del. Ik ken Dus niet in de goede ploegen, Ajax valt er wel, maar in FC Twente of een AZ, Feyenoord, dan heb je meer dan een Pelle van Amersfoort. Of Daniel Kalsbak. Of Daniel Want Kalsbak. een balletje achter de verdediging en dan is Ja. Karlsbak met zijn kromme rug op snelheid er wel vandoor. Ik denk dat Vond er alle 12 wel aardig in trouwens. de mat een map bij. Dossier spits. Ja. Al is dat dan natuurlijk net heel nog voor Ferry. Dus dat is... Nou ja, Lijkt Oh, me- ja. nou ja, technische zaken had hij ook nog, hè? Zeker. Had hij er eigenlijk wel tiert voor? Zijn volle dossiers? Het zijn nogal wat dossiers, hè? Ja, Ze zijn ook dik, hoor. Hij- Ja, ze zijn dit dik. zijn dikke Hij dossiers. sluit nog steeds natuurlijk dat er wel eens een technisch manager komt. Hè? Dat wel eens Oké. het idee is. Maar ja, en misschien, want we hebben Sjorgens, maar we hebben ook Harkers naar de podcast. Kunnen we de dossiers benemen, want die sjussen natuurlijk net. Ja, stadion, ja, financieel te kwad. Ja, SKW, Scott Award, ja, Sportpark. dossier Lobbes. Dossier Lobbes. Wat wil dat nou maar bedoel? Nou ja, geen idee. Want dat is de commercieel manager Martin Koopman, Rolof. Koopman, ja. Hesto Verlien Wieke, Hesto u Voor de mensen die net Sjoerd of Jetta, Ferdy de Haan, de directeur, die neemde Martin Koopman een lobbes. Ja, en dat Hesto opzocht in de dikke vandalen en dat is dan een domme goedzak. Nee, het is een plak in België. en een soort beer. En een beer, ja. Maar hij bedoelde denk ik maar een goed zak. Een goedzak. Ja, Goed, goede de man. transferperiode, jongens. Die maar we nog even nodig, hè? Want die komt ernaast weer aan. Ja, Git Saroui nog fort in de winter. Doos zei dus volmondig nee. Ja, dat is in ieder geval niet de insteek van Heerenveen. Ze wil hem per se dit seizoen behouden om dan in de zomer de hoofdprijs voor hem te vangen. En ik begrijp het ook wel, want ja, hij is echt wel heel belangrijk voor deze ploeg. Oké, Vitesse win je zonder hem, maar ja, we zijn het wel over eens dat dit wel de parel is van de club. En hoeveel miljoen moet dat dan opleveren? Ja, ik heb geen idee, want als je mij had gezegd dat je 11 plus 1 voor Amissar had gekregen een jaar geleden, had ik je ook voor gek verklaard. En bij SC Heerenveen zelf ook. Die dacht ook dat die Fransen van, wat was het ook weer, Lyon? Ja, Lyon. Ja, dat ze Olympique Lyon. 6 flessen rood hadden gedronken voordat ze dat bod hadden uitgebracht. Ja, ik heb echt geen idee. Maar het zie je plus, dan Git die fort. In de winter. Ja, maar ja, tuurlijk. Ja. Ja, dat Maar kun je alles wel- daaronder, nee. Ik weet het niet. Wat is nou, Rolof? Ja. Nee, ja. Onder de 7 gaat hij niet weg. Oké, maar dit is al je natte vingerwerk. Ja, Ja. 7 is ook wel weer veel. Ja, Jereveen had dit boek hier geen verkeerd meer nodig, toch? Om het operationele te kwad. Nee, Of maar hebben ze hem wel in je nodig? Ja, volgens mij wel. Kijk, Milan van Ewijk valt volgens mij nog wel in het nieuwe jaar. Nou, dat was iets van 4,8 volgens mij. nou, ze sluiten dit boek hier, 22-23, is dat wel allemaal een operationeel tekort dan van 4,3. Dat wie 4,6. En dat is dit hier. Dus dat gaan ze dan... maar we zitten nou al in de... We zitten in het volgende We zitten jaar. al in Ja, het boek hier, precies. En 23, dat rent 24. natuurlijk nog. En daarvoor gaan ze het natuurlijk wel nodig, maar dat rent pas in... nou ja, Eind juni. hier, Ja. En dan nog een speler, jongen. Hussein Ali, die mooi ik fot. Had je niet gedacht, hè? Nee. Nee. Nou, wat die Jij kost je? zeggen altijd houden. Ja, Bos Wortels. Het schijnt dat Makkingen interesse heeft. Ik denk dat ze daarom daar wel heen brengen moest. dan net. Op een fiets. Nee, hij mooi fot. Ze binnen bij Jereveen ik achter dat hij Nou net ja, voldoet op het, op het niveau wat men daarvan verwacht. Brouwer die doet het gewoon hartstikke goed. En ze willen ook zijn contract, hij heeft aflopend contract, willen ze openbreken, verlengen. Ze hebben ook wel goede hoop op dat dat gaat lukken. Nou, Denzel Hall, die hebben ze in de zomer voor een bedrag van zo'n 4 ton overgenomen voor Feyenoord. Dus die willen ze ook nog de kans geven. Dus heb je eigenlijk eentje te veel. En dat begrijp ik wel dat Hussein Ali de eerste is op de nominatielijst om te vertrekken. Want ja, je moet wel eerlijk zijn, niet goed genoeg. Niet ik goed heb wel het genoeg. idee dat Hussein Ali nou in de hiërarchie op dit moment nog boven een hal zit, eerlijk zijn. Ja, dat denk ik ook. Ja, Want hij moet Ali altijd waard- erin dan is het wel vallen. weer opvallend Ali eigenlijk. Waard ik Ja. Hellen natuurlijk als een soort een neetverband voor altijd Milan van Ewijk iets ook Hij komen. wie puur Dus, backup. ja, dus ja, je kan hem misschien ook net beoordelen als zijnde basisspeler. Want ja, hij is gewoon net goed genoeg daarvoor. Nee. Maar goed, dan heb je dus nou met Brouwde en met Denzel Hall daarachter. Heb je een prima invulling voor de Precies. ruggesback. Ja, dus hij hem ook als backup net meer nodig. Nee, Scheelt dus weer de- nogmaals, scheelt weer de salaris. Makkinga, als je hem interesse hebben, meld je bij Ferry de Haan. Dan nog even Enes Tahiri. Ja. Want hij heeft nou een interview mee hoor. Die mooi valt. Nou, Ja, die mooi ik vond, nou, toch? komt het, nou ja, dat komt het wel een beetje op Del. Hij scoorde natuurlijk een belangrijke goal, een belangrijke penalty, die 2-1.
hij speelde sowieso wel een goede wedstrijd. Maar hij speelde vanaf het eerst verder. Omdat Saroui natuurlijk blesseerd wie. Olsen net terug naar het middenveld ging. En linksboeten. En naar linksboeten. En dit zou je Tahiri naar de wedstrijd. Ja, ik heb de laatste 3 weken een beetje... Ja, ik had een moeilijke 3 weken achter mijn rug. Ja, dat je niet mocht spelen en bijna hoort dat je een oplossing moet vinden in januari. Als je dit niet kan accepteren, is wel lastig om te horen. Omdat ik had bijna alles gespeeld en vorig seizoen was ik nog... Ik had de meeste assists van de ploeg. Maar wat kreeg je nou precies te horen? Ja, als ik deze situatie, omdat ik ben iemand, ik wil altijd voetballen. En als ik op de bank zit, ben ik wel een beetje teleurgesteld. Dat loopt natuurlijk op het middenveld nu ook wel. Is er dan iets waarvan je zegt, ik zie al een beetje lachen zo van, wat zeg je nou? Nee, ik begrijp wat je bedoelt, maar ja, kijk, op het einde de staf beslist wie moet spelen, hoe moeten we spelen. Ja, ik ben gewoon hier om, als ik moet spelen, doe ik gewoon mijn best en als niet... Ja, moet ik wachten naar een kans zoals vandaag. Ja, je vindt het gewoon waardeloos dat je die speelt en je snapt het ook niet. Dat is de conclusie. Dat is de conclusie als je wilt. Ja, dat weer de aflevering van Allo Allo van Anes Tahiri. Maar wat denk je nou? Gaat hij nou voor? Want het is eigenlijk best wel logisch. Als je zegt van het middenveld zit wel, dan moet ik genoegen nemen met mijn reserverol. Als hij dat net accepteren kan, ja, dan moet je toch voort. Ja, zo hoe zijn Ali hebben we denk ik al je consensus. Die mag wel weg. Maar ik denk dat bij Tahiri vind ik het best wel lastig. Want ik snap dat hij nou dat speelt. Ik snap wel dat hij zelf zagrijnig is. Dus wat dat betreft is nou ja, dan maar misschien maar naar UCN naar een Eurocup. Klaar. Maar aan de andere kant, het is ook wel een lekker voetballertje. En als je op de bal zit, ik zie hem wel graag op de bal. En dan ga je wat meer... hij zei het zelf, hij levert wel een heel soort assists. De meeste van Flinier, zei hij. Een heel hege paasnauwkeurigheid. Ja, maar dat zei het helemaal niks. Balletjes breed geven, dan heb ik ja, precies. Ik vind het vooral, hij eerst kent alle ballen op. Ja. Hij wil altijd die bal hebben. Ja. Maar vervolgens is het vaak gewoon risicoloos. Ja, ik vind het volle risicoloos. Ja, te volle. Ja. Ik vind het vaak dat hij zijn speel vind ik vaak vertragend. Ja, maar kijk, het komt ook omdat hij Tom Haaien naast zich heeft, die dat in principe ook wil doen. Dus die twee samen, dat is dan ook niet echt een combinatie die werkt. En ik zou het wel begrijpen als hij weggaat, want ik denk dat Pelle van Amersfoort gaat op een gegeven moment wel weer terug naar die 10 of komt op de bank op het moment als Nicolescu in de basis komt. Maar dan heb je toch met Haaien, Olson, Brouwers heb je in principe je eerste 3. En daarachter heb je dan nog Espen van E die eraan komt. Die doet het echt leuk de laatste tijd hè, als invaller. Ja. Je hebt Charlie Webster nog en je hebt Pelle van Amersfoort. Dus heb je in principe de posities dubbel bezet. Ja, en wat dan, voor type is Van E? Is dat ook wel wat meer een controleren? Ja, een beetje iets hoger. Ja, want Webster is dat ek, Van Amersfoort is dat ek en dan Van E dus ek. Dus daar is eigenlijk net... Van E is wel heger, die is wat meer naar achter. Ja, maar je gaat hier ook niet op 6 neerzetten. Nee. Denk ik. Dat is te kwetsbaar. Misschien had je een ploeg waarvan je zeker weet dat je binnen Betteren en Thuis en Dassoen je dat nog wel. Maar inderdaad, het merendeel is misschien te kwetsbaar. Ja, en hij zit natuurlijk zijn contract erin te houden, dus je kan ook nog een beetje yield om hem verzinnen. Jongens, we beginnen eventjes bellen maar Indonesië. Java om correct te wezen, want daar voetbalt voormalig Cambuur-doelman Sonny Stevens. Dag Sonny. Goedenavond. Goedenavond voor jou, goedemiddag voor ons. Jullie hebben gisteren 1-1 gespeeld. Maar veel belangrijker. Heb je gisteren gekeken naar de wedstrijd? ADO Cambuur? Ik heb niet gekeken. Ik heb dat laatste deel een stukje gekeken. Want ik had ook al tegen Andor gezegd dat ik dat niet ging redden. Wij speelden om 7 uur lokale tijd. En, dus ik kon de laatste 20 minuutjes kijken. Ja, want meestal volg je Cambuur wel, zeg maar, vanuit Indonesië? Ja, 100%. Als we op vrijdag spelen wordt het lastig, want dan is het vaak om 1 of 2 uur 's nachts. Dus dat is een beetje te gek. Maar als we nou een keer weer, zoals nu op zondag spelen, om 12:15, 2:30, ja, dan is het voor mij ideaal eigenlijk. Dus voor mijn part spelen ze elke wedstrijd om 12:15, 2:30 op zondag. Je hebt zondag weer geluk. Roda thuis, 2:30. Ja. Dus ik weet niet of jullie zondag weer moeten, Ja. maar... Nee, wij hebben Interland weekend, dus daar kan ik er mooi voor gaan zitten. Oh, lekker hoor. Airco aan en Cambuur kijken. Ja, mooier kan niet, toch? Nee, mooier kan niet. Nee, dan spelen dus 2 oude clubs, want je hebt zowel bij Cambuur gespeeld als bij ADO Den Haag. Ja, voor wie ben jij dan? Voor wie ben ik dan? Nou, ik moet je eerlijk zeggen, ik heb het langs bij Cambuur gespeeld en mooie tijd gehad. Dus ik had wel een voorkeur voor Cambuur. Ja, en bovendien ben je nu bij Omroep Friesland. Bij Omroep West was het weer wat anders geweest.
Ja, nee. Zo ben ik niet. Nee, als het anders was geweest, had ik het ook tegen jullie gezegd. Maar bij Cambuur heb ik 3 jaar gespeeld en een hele mooie periodes gekend. En bij ADO heb ik ook een hele mooie tijd gehad. Alleen dat was gewoon een stuk korter. En dat was 4-5 maanden. Dus ja, dan gaat automatisch mijn voorkeur naar Cambuur. Maar Sonny, wat doe jij in vredesnaam in Indonesië? Want je hebt je in Leeuwarden laten zien als een betrouwbare keeper, ook in de eredivisie. Daarna zijn de fans nog wel eens zwetend wakker geworden van namen als Virginia en Robin Ruiter. En je zou zeggen, jij bent op een ideale leeftijd voor een keeper. In de bloei van je carrière en je gaat naar Indonesië. Was er niet nog iets meer aansprekender, zeg maar? Ja, maar in Indonesië ben je de enige keeper die bij de lat kan. Nee, er was wel het een en ander. Alleen, ik stond in principe... Dit kwam eigenlijk perfect uit. Ik stond in principe nog een jaar onder contract bij Ovi Kreta. Ik had daar voor 2 jaar getekend. Nou ja, iedereen weet inmiddels dat het niet helemaal is geworden van wat ik ervan had gehoopt. En toen waren we eigenlijk in gesprek over het ontbinden van mijn contract. Ik wilde wat nieuws. En toen kwam oud-keepertrainer van me. Die kwam met een berichtje van... Hey Son, heb je anders geen zin om naar Indonesië te komen? Dus nou ja, en zo geschiedde eigenlijk. Toen ben ik gaan kijken van... is het interessant? Is het leuk? Is het een mooi avontuur? Maar het is vooral financieel interessant, denk ik. Want sportief stelde niet zoveel voor, toch, Indonesië? Jawel, dat valt me dus helemaal niet tegen. Het niveau is behoorlijk. En verder is eigenlijk ook alles top. Dus ik zit bij een club die is heel erg in de opbouw. Die is een korte periode gekocht en 2 jaar geleden gepromoveerd. En die willen alleen maar stappen maken. En dat zie je ook wel aan de faciliteiten. Dat ziet er echt, daar zijn ze mee bezig. Dat ziet er top uit. Dus, en het niveau zelf van ons team, maar ook van de tegenstanders is gewoon prima eigenlijk. We hebben ook wel eens die verhalen gehoord van voetballers daar op Indonesië. Ook Nederlandse voetballers die daar heel succesvol waren. Die niet normaal over straat konden. Hoe zit dat met jou daar? Kun jij je Java nog wel over? Ja, ik leef in een rustig gedeelte. Wij zitten ongeveer 40 minuten van Jakarta. Jakarta is wel echt gek. Hij is natuurlijk bizar druk. Maar wij zitten een stukje ten westen van Jakarta. Dus dat is nog wel... dat is allemaal prima te doen. Om buiten te gaan. En een succesvolle trainer? Ja, Jan Olderiekerink. Jan Olderiekerink. Ja, dat is mijn trainer. En daar heb ik inmiddels ook een goede band mee opgebouwd. Dus daar ben ik ook heel blij mee. Nou, dan ben je verder dan de Heerenveen-volgers aan deze tafel, Sonny. Dat is hun niet gelukt in die tijd van hem bij Heerenveen. Nee. Dat heb ik inderdaad ook gehoord. En hij had ook het interview van wat ik met jou had gehad, heb je gelezen. Dus ik moest hem, hij zegt van ja, dan geef je een interview in Friesland en dan noem je mijn naam niet. Dus nou ja, nu hebben we het over hem. Dus zijn naam wordt nu in ieder geval genoemd. Zeker, Jan Olderiekerink. We zullen hem nooit vergeten. Hey, nog even 1 dingetje. Sonny, want hoe kijk jij nu naar Cambuur? Komt het eigenlijk alleen maar door Henk de Jong dat het nu weer goed gaat? Of hoe kijk jij daarnaar? Nee, ze hebben natuurlijk kwaliteit. En dat moet er allemaal uitkomen. En soms is het ook een stukje geluk. Maar wat ik ook al eerder zei van met Henk. Ja, weet je, Henk staat gewoon garant voor aanvallend voetbal. Leuk voetbal en plezier in het team dicht bij elkaar houden. En ik denk dat je nu ziet dat er heel veel speelvreugde is. En dat iedereen voor elkaar wil vechten. En dat gaat gepaard met punten halen. En dat zie je nu. Want ze zijn de laatste, 4 wedstrijden ongeslagen? Ja, dat klopt. Dus ze staan nu 6e. Ja, precies. En ik zat gisteren al eventjes te kijken van voor de wedstrijd al. Van joh, mocht je nou van ADO winnen, dan komt het allemaal wel weer heel erg dicht bij elkaar. Want het is ook niet vanzelfsprekend dat de nummer 1 van de nummer 10 wint in de KKD. Dus er zitten gewoon een hele hoop goede ploegen bij. Dus het is niet vanzelfsprekend dat je van elkaar wint. Dus, maar het is goed om dat Cambuur het weer
te pakken heeft. Zo is dat. Nou, jij voetbalt nu bij Deva United. Volgens mij staan jullie nu 10e. Tegen wie speel je dit weekend? Ja. Dit weekend zijn we vrij. Volgend weekend spelen we tegen Persib Bandung. Persib Bandung. Nou. En Roelof, kom er maar in, want ik zie, jij zit te broeden op iets. Bonio staat natuurlijk eerste. Bonio. Ja. Bonio FC met een zeer succesvolle Friese coach. Friese coach. Een Friese coach? Ja. Ook vriend van de show. Nou. Ja, je weet het gewoon niet. Ja. Nee. Kom er maar in, Sonny. Je weet het wel. Nee, wij hebben, wat is het, 3 weken geleden? 3 weken geleden hebben we nog tegen Borneo gespeeld. Maar er spelen sowieso redelijk wat Nederlanders. Want los van de trainer speelt ook Lili Pali speelt bij Borneo. Ook oud-Cambuur speler. Zeker. En hoe heet oud hij? international uit Drachten, Glasgow Rangers. Nou weet je het wel, hè? Japan. Oh, Pieter Huistra. Pieter Huistra, natuurlijk. Ja, natuurlijk. Ja, zeker. Nou goed, heel veel succes. Dankjewel dat je even aan de telefoon wilde komen, Sonny. En misschien moeten we nog één toezegging doen. Sonny, we beloven je, we gaan je niet elke keer bellen als Cambuur tegen een oude club van je speelt. Want ja, dat zijn er nogal wat. Dan bellen we volgende week weer. Ja. En daarna... Ja, nee, maar dat is leuk hoor. Ik vind het gezellig. Dus van mij mag je me wel bellen. Je hebt mijn nummer toch? Zo is het, is het. Dankjewel, Sonny. Hey, succes met de uitzending. Jo, dankjewel. Dankjewel. Ja, even, we hadden het toch over Jan Olderijk. Ik vertel nog één keer dat verhaal van die Albert Heijn bonuskaart. God ja. Oh ja, dat was tijdens een van onze eerste interviews. En toen zei Jan Olderiekrink van, was hij weer terug in Nederland, want hij had in China gewerkt. Hij zei, ja, zoiets bijzonders heb ik in Nederland. Dan ben je bij Albert Heijn en dan heb je een bonuskaart. Hij zei, dat vind ik zoiets aparts. Dus hij had 2 maaltijdssalades afgerekend, 2 voor de prijs van 1. En toen kreeg hij zijn bonus er niet af. Dus hij zei, ja, ik ging toch in Heerenveen dan maar naar de servicebalie want je wilt toch die €5,50 wil je toch? Terug. Ja. En hij zei van, dan zie je toch de mensen achter je kijken van, hé, de trainer van Heerenveen die staat daar. Ja, die wil die €4,50 wel erom. Toen zei ik ook van, ja Jan, zou het niet ermee te maken hebben dat ze zoiets hadden van, ja, schiet nou gewoon op, man. Ja, dat zou ook heel goed kunnen. Hè? Dat zou ook heel goed kunnen. Jongens, de size-dossiers van Ferry de Haan. Laten we het toch eventjes over hebben. Want Roelof, daar is allereerst, Ferry de Haan is natuurlijk niet te benijden. Nee. En daar is een hele midje bij hem op kantoor zitten om te praten over al die dossiers. Wat is nou in die eigen het wichtigste dossier dat hij oplossen moet? Oh, het wichtigste. Welk dossier heeft prioriteit? Nou, dat zoek ik uiteindelijk is het financiële pad. Want je willen natuurlijk als club zijnde uiteindelijk groeien. En je kunnen als club zijnde eigenlijk alleen nog maar groeien als je de financiën zo goed mogelijk van elkaar krijgen en beter hebben. Nou ja, Heerenveen had het financiële tekort van 4,6, dat wordt dan nou 4,3. Ze hebben van de volgende begrutting op jou op het zo'n begroeten. En ze willen het uiteindelijk daarna, ongeveer tussen 1 en 2 miljoen, dat is het doel. Hij irriteert het hem, maar ik wil zo dat het bij Heerenveen altijd gaat over het financiële tekort, het operationele tekort dus eigenlijk. Aan de ene kant snap ik dat ik wel, aan de andere kant, ja, als er eens een keer een hier komt waarin de scouting net zo goed functioneert dat ze een Saroui-achtige spits of een speler of een Sar-achtige speler hebben, ja, dan heb je wel een probleem. Vooral maar dit zeggen we natuurlijk elke hier al heel erg lang, maar Heerenveen slaagt het er toch elk jaar weer in om zo'n speler rond te lopen. Ja. Je kan ik zeggen, je moet het dossier Squad Award belangrijk maken, want dat is de kraamkamer van de jeugdopleiding. Daar moeten de toekomstige cash cows wij komen, om maar een mooie term te broeken. Investeer zo gauw mogelijk in dat trainingscomplex, waar je dat het up-to-date is, dat de faciliteiten goed binnen, zodat je jeugdopleiding weer naar een goed niveau brengen kan. Of focus je op dossier lobbes, zodat er meer inkomsten komen. Zodat je meer sponsoring. Daarom zou ik dus yield, omdat alles het uiteindelijk wel laat tot misschien wel een investering is. Squad Award werd zo overgesteld dan dik 10 miljoen euro om een investeren van ziekje. Of dossier stadion, want die maar onder natuurlijk. Hij zou het luid een concreet vaststellen om daar een duurzame oplossing voor te vinden. We terug het totaalbedrag, wat zou rond de 4 jaar een heel is. Hè. Dus dan ga je door de huur plus onderhoudskosten, die natuurlijk alweer geïndexeerd binnen en weer duurder worden binnen. Dus dan komt hij op zo'n 4,6 miljoen. Oké, maar dan laat ik concreet vaststellen, maar van Heerenveen richting Sportstad, want die moet natuurlijk wel al je goedkeuren. Ja, Sportstad heeft natuurlijk ook een belang bij een goed functionerend en financieel gezond SC Heerenveen. En dat contract erin tot 2030, dat is 2030, en dus dat zal verlengd worden. En dat zullen uiteindelijk een lietse bedrag worden. Neem ik net dat hij er maar ook. Nee, maar komt dit vaststel van Heerenveen? En dat lijkt een concreet voorstel. Ja, prima. Ja, maar goed, is het wel een realistisch voorstel? Jawel. En kijk,
ik heb ook wel gehoord dat die gesprekken die gaan nu met Ferry de Haan als algemeen directeur verlopen die een stuk prettiger dan met Kees Rozemond. Ja. Want Kees Rozemond die kwam plat gezegd binnen en die zei van ja, de huur moet omlaag, want dat heb ik mijn raad van commissarissen toegezegd dat ik dat voor elkaar zou krijgen. Ja, dan kan ik me voorstellen dat bij Sportstad dat ze dan gaan zeggen van ja, dat is jouw probleem, je moet gewoon gaan betalen. Rinse Bleker was daar op een gegeven moment wel redelijk klaar mee, nu de directeur bij FM en toen bij Sportstad. Ja, dat gaat nu allemaal wel beter. Alleen wat ik wel vind, kijk, Heerenveen wijst altijd naar die te dure stadionhuur. Ik vind altijd wel van, ja, wat kun je zelf doen? Wat kun je nou zelf doen om die stadionhuur omlaag te brengen? Er staan volgens mij nog genoeg ruimtes vrij ook in het stadion. Je kunt daar ook huurders voor zoeken, waarmee je automatisch je eigen huurlasten al naar beneden brengt. Er wordt wel heel vaak gewezen naar externe factoren zoals corona, stadiondossier, Squad Award. Ja, daar lopen ook al tientallen jaren de bestuurders hier tegenaan. Dat hebben wij nu ook. Ja, ga nou aan de slag met z'n allen. En Ferry Daan die had het dan ook over het beleidsplan dat hij nu aan het schrijven is. Ja, ik vind wel, hij zit nu al een paar jaar bij de club. Hij weet precies op voetbaltechnisch gebied wat er allemaal ruilt en zeilt. Hoe mooi had hij nou een entree kunnen maken als hij op de dag van de installatie tot algemeen directeur meteen een kant-en-klaar beleidsplan had gepresenteerd van jongens, ik ben nu hier, we gaan nu deze kant op. Ik heb nu 2,5 jaar, 3 jaar of zo in de keuken hier heb ik meegekeken. Ja. Ja, ik vind het wel lang duren met dat beleidsplan. En ja, maar is hij capabel genoeg? Nou ja, ik vind in ieder geval dat ze liggen hier allemaal. Het zijn dikke dossiers. Zeker. Ik vind dat hij wel te veel dossiers op zijn bordje heeft liggen. Ja, dat zoek ik zeker. Want zitten er met 24 uren in een dag, wel genoeg uren voor Ferry in een dag? Ja, nou ja, en zeker ook bij een club als SC Heerenveen die enorm afhankelijk is. Hè, dan heb je het financiële verhaal van spelersverkoop. Zou ik in ieder geval wel echt vol inzetten op het voetbal, op het scouten. Een technisch manager erboven. Want je hebt ook nog, die zie ik hier trouwens niet eens liggen, het dossier jeugdopleiding. Waar ook heel veel, heel veel onvrede was richting de hoofdjeugdopleiding Marcel van Buren. Hoe je het went of keert, Van Buren is aangesteld door Ferry de Haan. Eerste elftal draait gelukkig voor SC Heerenveen nu beter met Kees van Wonderen. Heeft hij ook aangesteld. Financiële tekorten lijkt dan nu naar beneden te gaan lopen. Maar dat komt ook omdat FC Groningen is gedegradeerd en je daardoor dus 1,1 miljoen euro tv-gelden extra hebt ontvangen. Dus het is nou niet echt zozeer jouw succes, maar eerder het falen van FC Groningen. Ja, dan heb je het commerciële verhaal nog. Ja, sponsorinkomsten waren wel 8 gestegen. Al begrijp ik ook wel weer dat met dank aan corona bij elke club momenteel wel redelijk stijgt. Dus. Ja. Maar goed, samenvattend, Ferry de Haan is niet te benijden. Nee, het is een monsterklus. Ik zeg ook niet dat het makkelijk is om directeur van SC Heerenveen te zijn. Alleen ik denk wel dat dat er meer schouders moeten zijn die deze klus moeten dragen. Dat hij dit niet alleen kan als algemeen directeur. En ik zou dus in die zin wel... Ik vreeg me ook wel aan, ik weet het in de vierde stode, ik wel eens contacten of een idee hoe haast. In de vierde de omweld, zeg maar, van Heerenveen. Dus Grutte investeerders, de riekere meesting van de provincie. In de 4-der-beweging komt. Nee, wat ik heb begrepen, weinig. Ja. En ik vind ook niet dat je... Want dat is ook weer heel makkelijk, hè. Van ja, we hebben geldtekort. Nou, dus moet er maar een investeerder komen. Nou, we zijn afgelopen week bij Vitesse geweest. Je hebt gezien hoe dat kan aflopen. Rode JC heeft investeerder gehad. Er staan ook, nu wel beter, maar die zijn ook heel ver afgeleden. ADO Den Haag, idem. Nou, iets ertussenin, hè. Ik bedoel net voor dat de club ook maar toch een vage sheik. Maar gewoon in die zin dat er dus een Bert van den Brink-achtig type... Ja, nee, maar er zijn 1001 manieren. Ik bedoel, Cambuur heeft ook een spelersfonds. Maar ja, als je dan ziet, het geld voor die transfer van Alex Bangura, daar hebben ze dan een kleine 7 ton voor gekregen. 25% moet naar dat spelersfonds weer terug. Dus dat zijn niet keuzes... Jij vindt dat helemaal niks daarin in die zin. Hè? Nee, Ferry Daan heeft wel geprobeerd om dat op te tuigen, maar dat heeft hij dus nog niet voor elkaar gekregen. Ja, en ik vind je moet baas zijn in eigen huis en niet afhankelijk worden van investeerders. En ook niet elke keer wijzen van, we hebben investeerders nodig om het rond te krijgen. Nee, ga nou zelf kijken wat je zelf kunt doen om jouw kosten omlaag te brengen en je opbrengst omhoog. Dus zo kijk ik ernaar. Ja. Ja. Andor, komt er eigenlijk nog versterking bij Cambuur? In de winter? Nou, daar is geen yield. Dus, Bert van den Brink is het toch? Ja, maar we zien dus kijk dat je net als club zijnde elke keer maar naar een investeerder tamaten om je handje op te houden. Nee, dat is net zo, maar het is wel handig, had het kind. Dat is handig, had het kind. Maar Bert van den Brink, die het voor hier een investering die in. Mij hielp hem in de komst van de water. Ik denk dat hij nog wel trijken uitdenkt voordat Cambuur hem weer vreegt. Maar is hij nog altijd wel belutsen? Is hij nog, ja, precies. Nog altijd belutsen bij Cambuur? Ja. Hoe is het weer? Christy Woods, die zei natuurlijk dat hij uit het stichtingsbestuur van Cambuur ging zoeken. Was het nog steeds fake nieuws? Ja.
Ja, maar ben wij er verbaasd door? Nee, maar Nee. ik wou het toch even naast je. Ja, dat klopt. Maar goed, er komt een versterking. Nou, in principe verwacht je ik dat nog net, want er is dus net volle yield. Maar ja, gaat er een speler voor, gaat van de Watervoort, komt er weer rond in de salaris, huishouding, et cetera. Dus ja, dan komt er misschien wel weer wat rond. Ja, want verleden weekend zei Sander van der Heijden, dus zo misschien wel flat wezen van extra boetespeler. Hielm Dal uit van de Watervoort Ja, dit. ja. En nou heb je eigenlijk onder de linkerkant bij Milan Smit. Dat is net Het is echt een neetoplossing. Precies. Ja, nee, dat klopt. Dus die positie zo in mijn optiek de eerste wezen waar Cambuur hem versterk je mat. Maar ja, dan moet er wel yield wezen. Toch? Wat Dat zei loopt goed met Smit op die linksbuiten. En Ulrich Ja, die zie je klopt. nu Dat, toch ook dat, wel weer dat, opleven. dat is zo. Maar ja, uiteindelijk vind ik Smit zijn beste positie de spits. En dit is prima van nou. Maar ik weet net dat dit een oplossing is voor de rest van het seizoen. Maar ja, je hebt gewoon op dit site 2 scorende spitsen. Die beide het best functioneren als ze echt in de spits staan. Nou ja, nou, omdat er eigenlijk weinig concurrentie is, kun je het zo oplossen. Maar ja, idealiter komt er nog een goede boetenspeler bij. Ja, Maar technisch directeur bij Cambuur. Cambuur. Brogs, Remco Balk op links, dan ben je er toch. Ja, maar dan Die is alsnog, toch een beetje... ja, doof viest wie we de Johan Cruijff van. Hè? Ja, maar Roelof komt ik heel vaak bij Cambuur natuurlijk. Nee, daarom heb ik hem dus stuur ik hem naar Roda om komen snijden. Nou Ik ja, balen wel vanuit die wedstrijd in het Sjenkoer. Ja, maar nog even over Etienne Rijnen. Want Etienne Rijnen is natuurlijk technisch directeur bij... niet te benijden? Of, Nou, dat weet ik net. Maar hij werd bijstaan, Jedik, toch Hans Nijland. Ja. Hans Nijland is een soort van buddyproject. En is dat een goede zaak? Hij toch 23 jaar ondervinding als algemeen tuurlijk. directeur bij FC Greens? Ja, want Rijnen, nou ja, daar hebben wij het ook wel over. Buddy project. Ja, maar zo ben je toch een beetje chen. Ik kwam hem toevallig in, Hans Nijland. Die begint altijd door zijn vrouw, hè, Marieke. Die komt van de Ameloon. 12 jaar jonger, zei hij er altijd bij. Maar goed, ja. Leuk. Is dat ook een vriendin die 12 jaar jonger is? Nee. Gelukkig maar, want oors is 8. Hè? Goed zo, maar de verkering is er gewoon, wisten wij. Jongens, we beginnen naar de overdenkingen. Ik dacht dat ik nog een heel verhaal over Rijnen afstekken zou. Oh, Het wie gewoon om die eigen grap op Nederland te maken. Inhoudelijk. Maar Ja. was toch wat zei ze over Rijnen? Nou, goede zaak dat hij bijstier wordt door Nederland. Ja, goede ja. zaak. Ja, want, goeie zaak. ja, hij had natuurlijk die ondervinding, die bagage als TD, die had Rijnen net. Het is zijn eerste hier in die functie. Dus had je dan de ondervinding hebben en daarvoor profiteren kennen. Want zo begreep ik dat vriend van de show, Linton Postumus, Linton Postumus. bijstier in Riemer. Ja, de Riemen van de Velde. Een soort buddy-project. Ja, zeker een buddyproject. Maar die is nou technisch directeur bij Topos. Cambuur wint vervolgens van Topos. Dan kun je ook overvreten van hoe goed is Linton. Hè? Misschien had hij gewoon bellen met de VVG. Hé jongens, hem nog dan bij Topos te voetballen. Ja. Dat maakt het toch natuurlijk als kwaliteit heeft. Jongens, overdenkingen. We beginnen Roelof. Oh. Mart Hoogkamer of Marco Schuitenmaker? Hoogkamer. Hoogkamer. Spanje. Andor. Tita Tovenaar of Madame Mikmak? Tita Tovenaar. Tita Tovenaar en Sander. Een originele, exclusieve Cambuur Kriestrui of die eigen t-shirt? Mijn eigen t-shirt. Oh, echt weer? Ja, jongens. Spannend, want exclusief, hè? Je kunt hem wel winnen, hè? Mok ook. Ja, precies. En mailen nooit, Sport@omroepfriesland.nl. Maar En wel- adres erbij zetten. en de namen erbij en het goede antwoord. Ja, en dus een foto sturen snij naar de wedstrijd van de Kriesterui in het stadion. Hartstikke idee. Goed zo. De vraag wie, hoeveel wedstrijden, Hey, hoeveel doelpunt? hoeveel doelpunten het Kerst Hofman makken in het eerste van Cambuur. In het eerste. Goed zo. Nogmaals, dank. Dat mooie de Sander, Doek Roelof en Andor. Na je weekend, dan ben we er weer. Want dan, dag.